Oh, oh. Au, dit is heet. Hi, ik ben Boudewijn. Hi, ik ben Gaby. En dit is... Weet wel niet. Weet we niet. Weer een mooie prijs uit de prijspool. Een koffiezetapparaat. Apparaat. Even zullen we hem uitpakken. Hij is wel... Hij is niet klein, vind ik. Ik vind hem op zich zo goed uitzien. Het is wel echt... Volgens mij is dit espresso. Maar je kunt er zo ook twee kopjes tegelijk zetten. Dat is altijd wel handig. Dit is denk ik om je aantal sterkte aan te passen. Zullen we hem eens aanzetten? Water vullen. Komt ja. Gefixt. Oh, oh. Au, dit is heet. Dit is dus het leukste. Bouw, ben je er klaar voor? Koffie 1. En, wat proef je? Ik drink op zich niet alle espresso, maar ik vind dit wel lekker. Welke van de drie koffies is dit, denk je? Nou, ik hoop op zich dat het uit dit ding komt. Koffie nummer 2. Oh ja. Ja, ik ben echt weer even helemaal terug op vakantie. Het was heerlijk, alleen de koffie was er echt niet te zuipen. Dit is waarschijnlijk oplos koffie of zo. En dan de laatste koffie. Is het nog smaakverschil? Ja, er zit zeker smaakverschil. Dit is echt heel. Deze is heel zuur. Nou, we gaan straks de volgorde. En dan achteraan. Ja? Ja. Zo lekker. Het is een beetje smaakloos of zo. De volgende. Beetje zuur. Laatste. Nou, dan vond ik de eerste toch nog het lekkerst. Jij vond de eerste het lekkerst? Ja. Ja? Nice. Jij vond de eerste ook het lekkerst. Dat was de oploskoffie. En dan was de laatste deze? Ja. Maar ik denk de smaak was wel lekker, maar ik denk dat ik hem gewoon, een stukje wat sterker had. Ja. Lekkere koffie, dat is denk ik het belangrijkste. En je kan espresso, je koffie, je kan er wel van alles mee. Ik weet niet of ik hier ruimte voor heb. Nou, ik heb dus een heel klein koffiezetapparaatje. Maar als je gezelschap bent, en ik hou wel van gezelschap, dan is dit wel heel chill dat ik gewoon meerdere koffies tegelijkertijd kan zetten. Ja. En ook deze gaat natuurlijk weer naar iemand. Dus hou even koffie, lijkt het apparaatje wel wat. Hou de Facebookpagina in de gaten. En dan drukt Gaby nu nog even op de spoelknop, want die weet waar die zit. Dan komt hij helemaal schoon. Heel plezier ermee! Even een beetje.